Dagteksten, maandag 8 augustus 2022. Jesaja 9, vers 5. Men noemt hem wonderbare raadsman, sterke God, eeuwige Vader, vredevorst. Men noemt hem wonderbare raadsman, sterke God, eeuwige Vader, vredevorst. Jesaja 9, vers 5. Het leerwoord gehaald uit 1 Johannes 4, vers 16. Wij hebben Gods liefde, die in ons is, leren kennen en vertrouwen daarop. God is liefde. Wie in de liefde blijft, blijft in God. En God blijft in hem. Wij hebben Gods liefde, die in ons is, leren kennen en vertrouwen daarop. God is liefde. Wie in de liefde blijft, blijft in God. En God blijft in hem. 1 Johannes 4, vers 16. Hemelse Vader, een nieuwe dag, een nieuwe week, nieuwe kansen om opnieuw te beginnen met U, o wonderbare raadsman, trouwe God, Heer en Heiland, U, o Heer, die inderdaad onze sterke God, onze eeuwige Vader, onze vredevorst, onze vaste burg bent. Lof, eer en glorie voor uw nooit volprezen naam, voor deze zekerheid dat wij bij u mogen komen, jubelend, lovend en prijzend, in welke toestand wij ook verkeren, wij mogen bij u komen. Wij mogen met u gaan en staan, dwars door alles heen. Wat het ook is dat wij ervaren, wat het ook is waarvoor wij staan. Wij danken u, Heer. Wij loven u, wij prijzen u. En wij vragen u om met ons te gaan deze nieuwe week. Dat uw woord ons mag geleiden. Uw geest bij ons mag zijn. Om ons die kracht te geven. Om ons die zekerheid, die moed te geven. Om alles wat op ons afkomt aan te kunnen, o Heer. En wij danken u voor alles wat u gedaan heeft. De periode die achter ons ligt. Vader, en ieder heeft andere ervaringen. Help ons elkaar te begrijpen. Help ons uw barmhartigheid aan te doen, o Vader. Zodat wij elkaar die vrede, die liefde, die geborgenheid kunnen geven, o Vader. Omdat wij uw liefde hebben leren kennen. We hebben leren leven ermee. We hebben het leren vertrouwen. We hebben geleerd dat u liefde bent. En we kunnen putten daaruit. En als wij in uw liefde blijven, blijft u in ons, o Vader. En daar willen we u voor danken. Heer, u bent de enige die ons door en door kent, omdat u ons geplaatst heeft in de moederschoot en weet hoe wij ons vandaag voelen. Maar Heer, wij vragen u om uw bescherming. We hebben uw bescherming nodig, maar met u zijn we meer dan overwinnaars. En daarom komen we bij u en knielen neer en vragen u om ons te vergeven, om ons schoon te wassen, om ons te reinigen, om ons te beschermen en met ons te gaan. Geef ons aan elkaar, o Vader, dat wij elkaar mogen aanraken met liefde, elkaar mogen begrijpen. Helpt u ons om de zieken, de bedroefden, de ellendigen, de hopelozen, de oude vandaag, de jongeren, zij die vandaag met een nieuw schooljaar beginnen, zij die met een nieuwe baan beginnen, op een nieuwe plek, raak hen aan, o Vader. Raak ons allemaal aan in de naam van Koning Jezus, die ons zegent. Amen, ya amen. Mati di dena mise, ino tu problema en strei. Yo hopu e yeb hori dono, fukisi blessi en moro. Masra fukisi u blessi.